Heel spannend, Frits. Ram hem eruit. 15 miljoen! Ze noemen het het Droomfonds. En dat, het maximum wat je daarvan kan krijgen is 15 miljoen. Dus dat hebben we gewonnen met elkaar. Gemaakt en gewonnen. Wanneer is dit loon hier achter een mar? Voor 24 hebben we altijd zijn. Nou, dat voor 24 afhankelijk van vergunningen gaan we dat wel herien. En wanneer gaat de Schepper de Groen in bij de CDIC? 21, 22 ongeveer, verwacht je. Maar dat hangt van vergunningen en de totale begrutting af. Door de injectie van 15 miljoen, een kwart van de begrutting, komt het project Holvertonzee nou een stuk dichterbij. Vanuit het eigen projectbureau wordt de komende tijd met faasje verder werken aan de realisering van de plannen. Uitdagings binnen de genoeg, liek als het binnenheljen van nog meer hield, en het onkeerpjen van de nederige hectares groen. Die inwoners van Holvert binnen in alle gevallen grutsk, dat het project al saffel hield ophellen had om het dorp een goede toekomst te aan.